vechter Wesley die de ring instapt onder de naam Wesje. We praten met hen over wat deze gevechten zo aantrekkelijk maakt, wat het hem persoonlijk brengt en natuurlijk ook wat de risico's kunnen zijn van deze sport. Welkom beiden. Dankjewel. Ja, Yannick, want jij bent de organisator van Hoodfights Den Bosch. Ja, klopt. Wat zijn dat eigenlijk, Hoodfights? Hoe zou je dat uitleggen? Ja, Hoodfights zijn eigenlijk vechtsporten die we buiten doen, vechtwedstrijdjes. Dus onder regels van boksen, kickboksen of MMA, Muay Thai. Dan doen we gevechten organiseren buiten. Oké. Ja, en jij bent zelf, de microfoon wordt iets dichter bij je gezet. Jij bent zelf scheidsrechter, jij bent eigenlijk scheidsrechter, ook presentator van de filmpjes, hè, duizenden keren bekeken. Laten we heel even luisteren naar de manier waarop jij zo'n gevecht ongeveer introduceert. Dat klinkt zo. Yes, welkom bij Hoodfights Den Bosch. Vandaag heel dik event. Nederland tegen België. We gaan beginnen met de eerste partij. Ik wil de eerste vechter even naar binnen roepen. Wesje! Ja, dan ook de tweede vechter. Die Team België gaat representeren. Dario! Ja, en dan begint het daarna eigenlijk, hè? Ja, hoe moet ik dat voor me zien, zo'n gevecht? Hè? Het is meestal in de buitenlucht. Zoek je die locaties dan op? Ja, een beetje afgelegen terrein, zeg maar, zodat er niemand tot overlast zijn. Oké. Jongens melden zich aan via de site, of via Instagram of via onze social media's. En dan probeer ik eerlijk te matchen op leeftijd en op vechtsport en op ervaring. En zijn er dan ook regels? Want ik zag filmpjes, dus soms heb je een soort van hek, zet je eigenlijk neer. Nee. Is ook wel eens dat er een touw, dat er een stukje wordt afgezet? Ja, we proberen altijd met een hek te regelen, zeg maar. Dat soort van kooi bouwen en daar dan het in doen. En zijn er dan regels eigenlijk, Yannick? Ja, we vechten gewoon onder de vechtsportregels van boksen, kickboksen of MMA. Dus er zijn wel degelijke regels, ja. Is wel een beetje aangepast, maar... Ik wil het zeggen, er zitten toch wel een paar zeg maar, we hebben ook open weight, zeg maar. Dus dat is alle gewichten tegen elkaar. Dus we hebben ook jongens van 60 kilo die tegen jongens van 100 kilo gaan. Ja. Dat willen ze zelf, snap je? Dat kan bij Hoodfights, dat wel. Ik ga even naar Wesley. Ik zit hier tegenover een hele grote kerel die ik Wesje noem. Het blijft een beetje gek. Je hebt wel zelf voor die naam gekozen. Je bent Hoodfighter. Waarom dacht je, ik wil hier aan meedoen? Je kan ook naar de sportschool gaan en officieel gaan vechtsporten. Ja, bij een sportschool moet je sowieso eerst 1 jaar tot 1,5 trainen voordat je überhaupt een partij kan vechten. En bij Hoodfights kan je gewoon aankomen en melden wat je doet en wat je kan. En dan kan je gewoon die partij knokken. Dus die 1,5 jaar trainen, dat is niet nodig. Hoe ben jij er eigenlijk hoe ben jij er bijgekomen? Hoe ben je er ook ingerold? Was je net zo'n kijker als Erik en dacht ik meld me aan? Hoe gaat zoiets? Nou, om heel eerlijk te zijn was er een filmpje op Insta van een gozer die heel popiopie stond. En zich eigen voordeed als een clown. En dat haalde mij eigenlijk overstag om mijn eigen aan te melden. En toen dacht jij, ik wil met die gozer vechten. Ja, en dat was ook de reden, dat was inderdaad de reden dat ik me aanmeldde. Om ook met hem die partij te gaan doen. Omdat hij wel zelfverzekerd stond. En de manier waarop dacht ik, ja man, deze partij wil ik draaien. En heb je gevochten met die gast? Nee, want uiteindelijk was het letterlijk dus een clown. En is die weggegaan. Hij is niet meer gaan knokken, niks. Dus. Oké, maar je hebt dan wel verschillende gevechten gedaan. Hoeveel gevechten heb je al gedaan? Ik heb 2 echte gevechten gedaan. Eentje op TKO verloren, omdat ik op een knie afliep. En toen had ik een wondje, dus ik kon niet verder. Dus dan stopte ook de partij gewoon. Oké. En de andere partij heb ik gewonnen. En ik heb tegen Turbulentie een keer gewoon een... Turbulentie, je bedoelt tegen Yannick, bedoel je? Ja. Ik dacht dat jij scheidsrechter-organisator was, maar je vecht ook mee scheidsrechter, soms. organisator, ik doe ook zelf meevechten, dus ja. Voor mij, dit is echt een ver van mijn bedshow. Hè? Ik begrijp hier niks van, daar ben ik gewoon heel eerlijk in. Maar daardoor wil ik wel weten... Kijk, als ik hier naar kijk, dan denk ik zie daar allemaal mannen in een bos. Die gaan met elkaar knokken. Wat is hier leuk aan en hoe is de sfeer? En dan hoor ik jou net weer het woord clown... maar ik zie jou hier de hele tijd stevig glimlachen. Wat is het voor sfeer? Ja, de sfeer is eigenlijk heel amicaal. Die jongens ze hebben natuurlijk een beetje zenuwen, zeg maar, als we gaan knokken. Alleen, daarnaast alleen maar respect. Jongens hebben vrienden en al... naar de partijen, zeg maar. Bij ons is het bijna nog vriendelijker als op een normaal gala. Ja? Dus, dat zou je niet verwachten, maar dat is echt zo. Wees je, jij zit ja te knikken? Na de partij, dat je de partij geknokt hebt, geef je elkaar gewoon een knuffel. Voor de partij wordt er ook gewoon een box gegeven en even met elkaar gesproken. Trainers praten met elkaar en de vechters praten met elkaar. En nadat je een paar goeie hebt gekregen of een paar goeie hebt uitgedeeld, is het gewoon elkaar een box geven, respect. En dan gaat de weg van beide terug naar huis of bij een andere partij kijken. Ja. En no hard feelings, weet je. En een en al respect. Ja, rondom de ring is het ook een en al respect. Er breekt nooit wat uit. Alleen in de ring wordt geknokt. En buiten de ring om is gewoon lachen, gieren, brullen en met alle respect. Ja, want of ik het nou
begrijp of niet, daar gaat het eigenlijk helemaal niet om. Als ik het jullie zo hoor opsommen, dan denk ik, ja, als 2 mensen vrijwillig een potje willen knokken in een bos en daar oké mee zijn, wat is er mis mee? Nou, officieel is het dus illegaal. De gemeente en de politie spreken van openbare geweldpleging en ordeverstoring. Ja, hoe zie jij dat? Zou jij als 2 mensen gaan sporten, 2 mensen gaan met elkaar sparren, zou je dan openbare geweldpleging noemen? Ik werk niet bij de politie, dus Nee, dat is gewoon sporten, toch? Als ik door Openbare geweldpleging is iemand in elkaar stompen zonder handschoenen. Ja, maar en zodra er een hek omheen komt te staan en er zitten allemaal kale mannen met mooie gouden tanden omheen mee te klappen en te zwaaien, dan zou ik er wel al een ander gevoel bij krijgen. Ja, als voorbijganger. Ja, als Er zou voorbijganger. niks spannends gebeuren met jou of wat dan ook. Maar Jannik, het is wel zo dat... Kijk, ik hou ook van vechtsporten. En ik vind het leuk om naar te kijken. Daar ben ik eerlijk over. Het is iets ruiger. Maar het is wel zo dat, ja, wat wij ervan vinden, doet er niet zo heel veel toe eigenlijk. De overheid, politie zegt gewoon, het is gewoon illegaal. Dat mag gewoon niet. Kijk, het enige wat mij kan stoppen, zeg maar, dat zijn de gemeentes. Dus die kan maar per gemeente, zeg maar, 3 burgemeesters hebben al dwangsom. We geven je tot aan €50.000. Zo. Ja. Maar ja, dwangsom is geen boete, dus dat is eigenlijk een waarschuwingsboete. Dus maar Maar je lacht er een beetje bij. Maar vind je dat dan ook de spanning? Is dat wat het leuk maakt? Het is een beetje op het randje lopen, snap je? Ja. Ik bedoel, ja. Ja, want je vroeg net aan mij, hè, van als je 2 mensen random ziet sparren ergens in een park, vind je dat dan geen sporten? Ja, tuurlijk wel. Maar zodra er een hek omheen komt, wordt het een ander geval. Is Ja, dat ook... Wat is dan spannend aan? Nee, maar het is meer, het mag gewoon dus niet volgens de autoriteit. Wat is hun argument? Je, Is het je omdat kan een ze het dan- sparringspartijtje of hard sparren of een wedstrijdje zo spannend maken als je zelf wil. Omdat ik het best wel hype op social media, miljoenen views heb. Daar wordt de gemeente een beetje zenuwachtig van, zeg maar. Ja, als ik nou een X-locatie zou opgeven en ik zeg daar, ik maak het openbaar en iedereen kan komen kijken, ja, dan heb ik Project X hebben we dan. Ja, maar dan dan heb hebben je... toch wel een paar 100 man die komen kijken. Ja, Maar daar hoe zijn is ze bang voor. Hoe is dat nu dan, Jannik? Wat is het, die gevechten, hè? Is dat stiekem? Op een stiekeme plek? Ja, of kijk, zo? het is gewoon op een privélocatie, of een geheime locatie moet ik dan nou zeggen. Nou hebben we nog een paar keer op openbaar terrein gedaan. Maar we hebben nou gewoon een privélocatie. Kijk, en als niemand weet waar het is en het is gewoon een privélocatie en we doen niks fout, dan kan niemand ons niks maken. Tot aan de burgemeester ook niet. Ja. Snap je? Ja, we kunnen ze dan... de bond, alleen de vechtsportautoriteit kan moeilijk doen. Maar ja, die missen een beetje geld, daarom is het moeilijk, ja. Ja. Dat is dan hun pech. Ja, Die zijn er niet blij mee, toch? Nou ja, de vechtsportautoriteiten die organiseren zeg maar officieel de vechtsporten in Nederland. Boksen, kickboksen, MMA, noem maar op. Maar Wesley, die zeggen van ja, dit mag gewoon niet. Hè? Je geeft vechtsport op die manier een slechte naam. Wat vind jij daarvan? Ja, weet je, ik bedoel, het is makkelijk om mensen in een hokje te drukken en een bepaalde mening te geven. En dat ze dat doen is logisch. Maar net wat Yannick al zegt, ze lopen veel geld mis. Ze roepen natuurlijk een hele hoop dingetjes. Zoals dat we slecht zijn of een beetje boefieachtig zijn. Ja, ik heb zo ook wel een paar meningen over gala's die georganiseerd zijn en hoe dat daar ter plaatse gaat en wat daar allemaal gebeurt. Dus ik bedoel, weet je, als we dan toch elkaar met zand en modder gaan besmeuren. Ja, dat moet je niet doen. Dat schiet gewoon niet op. alle dol op de vechtsport. Ja, toch. En, het is voor ons gewoon sport. En iedereen traint er keihard voor. Weet je, morgenochtend ga ik weer trainen. Ik train ook met een jongen die bij ons ook vecht. En die ook... Nou, het gaat er best wel stevig aan toe. Hè? Soms, we hebben bijvoorbeeld een klein stukje van de start van zo'n gevecht. Moet je even horen. Luister naar de scheids, break is break, stop is stop. Gewoon een eerlijke partij hebben. Yes, touch gloves. Yes, Lekker jongen! Dus dekking, goed zo, doet je niks. Reageer Piet. Ja. Ja, er worden een paar stevige tikken uitgedeeld. Heb jij wel eens wat gebroken of zo, Wes? Nee, alleen wat ik zeg, een scheurtje gehad. Ja, weet je, dan moet je je dekking hoog houden en op blijven letten. Dus ik bedoel, als je nonchalant naar voren stapt en je loopt op iemand zijn knie af, dan kan dat gebeuren. Ja. Ja, want je zei het zelf eigenlijk al. Hè, als je naar de sportschool moet je lang trainen. Heb je allemaal mensen erbij die zich ermee bemoeien. Soms kom je ook, als je bij de bond zit trouwens, dat is misschien wel een voordeel. Dan heb je ook allemaal mensen die je medisch checken en zo. Dat gebeurt hier natuurlijk niet. Zit daar voor jou als organisator, Jannik, niet soms ook een angst in van wat als het hier nou een keer goed misgaat en iemand bleek al wat te hebben? Nee, ja, kijk, het is natuurlijk ook eigen verantwoordelijkheid als jongens komen knokken. En, ik let wel echt op de gezondheid van de jongens. Ik stop meestal de gevechten meestal iets eerder dan ze normaal met de wedstrijden doen. Ik voel me ook verantwoordelijk voor de jongens. Maar soms zie je het niet altijd, toch? Als mensen van tevoren... Nee, ja, zeker. blijkt te hebben. Ik bedoel, ik heb ook wel eens een partij dat ik niet op tijd heb. Precies, dat ik iets sneller had kunnen ingrijpen, zeg maar. Maar ja, dat kan gebeuren. Ja. Ja. Zolang het wel veilig blijft. Mensen zeggen het is niet veilig, het is niet veilig. Ik heb zelf heel veel vechtsportervaring.
ja, BHV ook, snap je? Dus ik kan wel iets met EHBO ook. En voor de rest, ja, als iemand iets breekt of iets openscheurt naar het ziekenhuis moet, dan moet je naar het ziekenhuis. Ja, dat is normale begade ook, snap je? Ja, nou, mensen zouden wel kunnen zeggen dan van ja, kijk, als je dan echt iets breekt of je scheurt iets, dan ga je vervolgens moet je wel naar het ziekenhuis. Ja, dan moeten we wel naar het ziekenhuis, ja. Ja, Dus dus we hebben dan. wel echt gewoon contact met die vechters, of we gaan zelf mee, of zo wel het in ieder geval goed gebeurd wordt. Ja. Je zou dan ook kunnen zeggen van ja, de samenleving draait dan op voor de kosten. Graven de kel en we begraven hem. Nee. Wat zeg je? Zeg, we graven de kel en we begraven in het bos. Ja. Ja. Nee, maar snap je wat ik bedoel? Het is wel, je maakt natuurlijk wel gebruik van een dienst in het ziekenhuis dan ook. Ja. Ja, dat betalen wij allemaal Er kan toch een ongeluk gebeuren met sport. Het is een heftige sport, ja, zo moet je het zien eigenlijk. Het is hartstikke populair. Daar ben je denk ik ook achter gekomen. Daar zijn jullie allemaal achter gekomen. Kan jij vertellen waarom, Wes? Want je vindt het zelf hartstikke leuk. Maar wat is die populariteit toch? Wat trekt het zo aan? Ja, ik denk dat dat voor ieder voor zich is. Maar net zoals hoe heet het, Erik van sport houdt. Ik denk dat er heel veel mensen zijn die gewoon van een vechtsport houden. En ja, onder de jongens, veel jongeren, die voelen zich wel aangetrokken tot dat soort beelden en tot dat soort momenten om naar te kijken. Ik bedoel, dit soort dingen in onze wereld waar, weet je, wat zich afspeelt. Alles wat eigenlijk om spanning en een beetje, weet je, spanning, agressie, vechtsport, dat is natuurlijk heel erg aantrekkelijk. Dus ja, onder de jongeren wordt dat veel bekeken. En zelf kijk ik ook vaak naar dat soort dingen, omdat ik het leuk vind om te kijken. Ja. Iedereen heeft een bepaalde genre, ook met films toch? Als je van horror houdt, dan kijk je horror. En vind je actie leuk, kijk je naar actie. Dus dat is van mensen voor ieder voor zich. Maar er zijn gewoon veel jongelui die van dit soort dingen houden, weet je. Maar ook voor jou zit er dus meer charme in naar een paar onbekende vechters te kijken dan bijvoorbeeld naar een UFC-uitzending. Dit is wel een ander soort charme. Nou ja, ik vind de echte gala's waar je tegenwoordig ziet, vind ik heel commercieel. En mensen staan daar voor weet ik hoeveel miljoen te knokken. En uiteindelijk zie je maar weinig gebeuren. Bij ons is het gewoon wel knokken. Ik vind, weet je, het is wel echt gewoon knokken. En ik vind het commerciële wat je op televisie ziet, ja, dat vind ik een beetje suf tegenwoordig. Er zijn wel mooie namen die iedereen heeft. Want jij vecht onder de naam Wesje. Jannik, jij bent Turbulentie. Ja. Maar dan heb je ook nog de Hoevelaakse Hamer. Legend. Ja, dat vind ik echt goed. Ja, dat is de Hoevelaakse Hamer. Dat is de champ, nog steeds. Ja, dat is een goeie. En de Joker? Die ook, ja. Mag wat creatiever, vind ik. Oh ja, ik heb, dat is wel iemand die gaat... Of wacht iemand me nu op buiten, als ik dat Maar waarom ook wel allemaal onder schuilnamen? Ja, om een beetje toch anoniem te blijven. Want ook veel jongens die vechten wel gewoon... zeg maar in Nederland, dus met de vechtsportautoriteit te maken hebben. Maar daar zit natuurlijk wel ook het punt. Hè? Daarom bemoeien zij zich. En dan blijven ze een beetje anoniem zo. Ja, dan vechten ze soms met de bivakmuts op, of met een geheime naam, of met een nickname, zeg maar. Ja, precies. Dan blijven ze toch een beetje anoniem. Ja, ik mocht het van meer eigenlijk niet vragen, maar mag iedereen zich daarvoor opgeven? Ja, in principe wel. Je kan opgeven en dan kom je in ons systeem terecht. Ja, je mocht het wel vragen. Ja, maar dan wil ik eerst je naam weten. Ja, wat zou jouw fight name zijn? Ik doe niet mee hoor. Ik vind het wel mooi omdat ik. Maar wat zou jouw fight name zijn? Ja, weet ik veel. De sloper uit Twente. Moet er over nadenken nog. Okay. Nou, als je die aanmelding morgen ziet, dan weet ik waar die vandaan komt. Dan weet je wie het is geweest. Oké, dankjewel. Voorman dus, Hoodfights van Den Bosch, Jannik van Dinter en Hoodfighter zelf, Wesje Westie. Yes.